weer. Dat wordt onze revue. Het antwoord op de vraag en hoe. Ik hoop dat je een hele fijne avond hebt gehad, dat je genoeg hebt kunnen lachen. Wij hebben genoten van de hoofd. En het is onze laatste uitvoering vandaag. En dat betekent dat we nu weer richting september gaan. En dan gaan we beginnen aan de volgende revue. En daar heb ik een vreugde over. Misschien zien er mensen in de zaal die denken, eigenlijk is dat zo leuk om in zo'n gezelschap mee te werken. En we moeten voor jongen, we willen nieuwe mensen. En dan ga je van bestuur tot aan de kaart komen. Dus als je zegt, want ik vind dat leuk, meld nog aan via onze website, stuur een briefje en wellicht kunnen we wat voor elkaar betekenen. Even terug naar deze groep. Natuurlijk wordt de revue niet alleen gemaakt door de spelers die gezegd, maar er zijn natuurlijk heel veel andere groepen die ontzettend veel hebben genomen in de vuurbereiding. En dan komen ze één voor één andere vuurronden. Op de eerste plaats de spelers van 7 debutanten zien. En dat is een extra groot applaus waard. Tot de revue! Die komen opbouwen en opbouwen. En we herinneren die mensen door onze tegendenken. Dat hebben we afgekeurd. Nou, als hartstikke wel. De revue bent altijd met de schrijvers. En we hebben de hele schrijvers.